De volgende naar wie wij gaan luisteren is Willem. Ik moet even kijken, wat is zijn achternaam ook alweer? Ja, dat is Willem Hengeveld. Willem, daar ben je. Het is goed om hier te zijn. Voor mij vandaag de tweede keer ter kerke, zoals het de oude zondagse gewoonte betaamt. Vanmorgen stond ik ook op een plek als deze voor te gaan in het Achterhoekse Laren, wellicht bekend. Iets van die beroepsaard zal zich wel een beetje verraden gaandeweg. Over grenzen gesproken, dan komen we allereerst vaak de taalgrenzen of de grenzen van de taal tegen. Hoe mooi is het dat een grens in de eerste plaats vooral een verbinding is. Dat we verbinding mogen leggen, een nieuwe taal mogen leren spreken. Nieuwe taal. Jij vraagt om nieuwe taal. Om te spreken en verstaan. Letters, tekens, anders geschreven, van rechts naar links gelezen of van boven naar beneden begrepen. Lettergrepen om jou te grijpen, te vatten, vast te leggen, af te grenzen, aan te wijzen. Als dat is wat woorden doen, gevangen nemen wat ze beschrijven, niet bevrijden, laat mij dan in alle talen zwijgen. De grenzen die we soms in onszelf aantreffen. De barsten en de breuklijnen. Lachspiegelbeeld of imago Dei. De spiegel aan de wand waarin mijn gezicht staat gebrand, schildert me glazig af. Met een blik waarin weinig leven zit. En spetters rond mijn ogen die voor tranen doorgaan mogen. De een nog druipend, de ander alweer drogend. Als straks het licht uitgaat, ben ik verdwenen. In de stenen en tegels die achter dit imago schuilen. Wanneer een ander dan toch ineens een lamp opsteekt. En eerder dan ik zelf weer zien wil wie ik mag zijn. En in één oogopslag ziet dat ik gebroken ben. En dat tussen de scherve, donkere lijnen als aders en nerven mijn pijn afdrijven. Kom ik dan naar voren, weer naar buiten, zie ik in de ramen en ruiten waar langs ik ga weer iets bewegen dat erop lijkt en mijn zelfbeeld streelt, zo zacht zelfs dat het barsten hield. Of zal jij aan gene zijde van het venster gezeten, mij met holle blik doorzien en lachend weergeven wat er nog aan scheelt. Soms zijn de barsten en breuklijnen niet te herstellen en val je uit elkaar in tweeën. In tweeën. Er wordt gezegd dat alle goeds in drieën verschijnt. Van vader op zoon tot geest en scheepsrecht. En wat te denken van een drievoudig gevlochten koord, snoer of touw dat niet eenvoudig breken zou. Maar nu wild slingerend in de wind geslagen het heeft begeven. Geknapt, gebroken, gescheurd, ach, het is ook om het even. Mij boven het hoofd hangt, nu ik naar beneden, de wederhelft nog om mijn nek, uiteengevallen ben in tweeën. Jij en ergens daar ik, mijn maar meestens dijn. Nu maar toch telkens toen maar dat nooit meer. Weg de wil waaraan ik geloof ik, als hoop die weliswaar laat leven, van ware liefde die de angst voor de leugen bij mijn weten nog steeds niet heeft verdreven. Of valt het ons toch nog toe, in een toekomst, ach, dat is lang geleden. Voorlopig besta ik alleen nog maar in tweeën.
Vanmorgen preekte ik over Exodus. Dus dit riep gewoon nogmaals Exodus. Heldere blauwe luchten kijken neer en slaan ons schade. Zien de schaduw op de zon geworpen door de aarde. Het moeizaam diepe zuchten van bergen en van zeeën doorbreekt de kille stilte verzwegen door ons tweeën. Heldere blauwe luchten verscholen achter muren van regen die niet vallen wil alsof de goden het besturen. En het groene gras van onze naasten verraadt dorheid van de grond, die wij samen bewerkten, waar de wortel geen water vond. Heldere blauwe luchten vertonen donkere wolken, die vertrekken en verwaaien voorbij de grenzen van de volken. Het is ons deel geworden, het zwoegen van de mensen, gedreven door de leegte en wat ze verder zoal wensen. In die leegte zijn wij één, daarbuiten is geen samen. Deze grond draagt slechts de dood, hier verdrogen onze namen. Verder trekken is wat rest, vluchtend voor de honger, naar vervulling in elk ander hopend op een wonder. Zwervend in de woestenij bij het zweet in onze ogen, slaan we water uit de rotsen hopend dat we verder mogen. Scheiden hier dan onze wegen, nog voor het beloofde land, dat bezit van je zal nemen, als ik verwaaid ben met het zand. Er komen vandaag ook op deze plek voor mij heel wat lijntjes samen. Zo valt het mij toe dat mijn goede vrienden uit Vorden, Gerrit en Linda, hier toevallig op vakantie waren en nu aanwezig zijn. Mijn moeder komt van oorsprong van Oud-Avergeest, dus ik ben hier heel veel geweest in mijn jeugd. Voel me altijd half Drent, half Achterhoeker. Maar goed, ik ben hier vanuit de Elderstichters in Amsterdam, waar ik toevalligerwijs iemand met de achternaam Bulsink aantrof en zei: welke Bulsink van Nonhof? Je bleek inderdaad Aaltense roots te hebben ook. Op al dat geheen en weer kwam ik op een gegeven moment in het dorp Almen terecht, waar ik dorpsdichter werd. En het eerste gedicht in die hoedanigheid schreef ik over de gevallen ster van dat dorp, Matthijs van Nieuwkerk. Uitgesproken stille wens. Dorpen en velden waar ik weer naar sterren leerde staren, die vanuit de verte genade gunnen van een ster een beeld te maken. Zie ze bij het verscheiden van de dag als graag geziene gast verschijnen, om hen onopgemerkt in het voorbijgaan na te kijken, te aanschouwen hoe zij onder eigen zwaartekracht bezwijken. Zo zag ik dat diezelfde ster die daarnet nog stralend stond, tot de morgen stond, vallen kon tot voorbij de strak getrokken horizon, waarbij ik in stilte vurig wensen kon, dat mocht hetzelfde lot mijzelf het geval ooit wezen, het mij toevalt dat ik op mensen aanval die sterren vangen leerden, die aan hun eindig ooit verrezen. En dan nog een laatste ook als ode aan de streektaal, die ook mensen door dit hele taalgebied van het Neder-Saxisch weer verbinden. En waar ook de breuklijn in de mens zichtbaar wordt. Janus kop. Geen enkel mens is uit één stuk van het hardste marmer hakt. Wie komt gebroken met gebreken, als schuiven bij mekaar geplakt. Wie zit bastens volle basten, gelijk een menselijk mozaïek. Van dichterbij ligt je naams nog, maar neemt eens afstand, uit zo bekiekt. Want die weet net zo goed als ik, dat neer altijd dezelfde bunt. Dat je meerdere kanten hebt, de ene keer een kop, de andere keer een munt. In wezen één, maar twee gezichten. Soms herken ik dan nou zelf niet. Ja, je hebt allemaal een Januskop, waar met ook mekaar ziet. Dankjewel Willem.